Het is 1 september 2016 en 251 TV is natuurlijk bij de traditionele harddraverij in Heemskerk. En daar staat heel wat te gebeuren. We maken vanmiddag wat sfeerimpressies, wat interviews met mensen, met deelnemers, met piqueurs. En alles wordt er omheen draait. Het draait natuurlijk niet om deze ezel, maar om de prachtige paarden die door de piqueurs bestuurd worden. En daar gaan we vanmiddag een start mee maken. Je moet een goede ondergrond bouwen. We beginnen bij de basis, een goede ondergrond. Daarna kunnen we lekker bieren. De harddraverij Heemskerk 2016 is een uurtje bezig. Gerard Post uit de weer, voorzitter van de harddraverijclub. Je staat er nu al erg trots en tevreden bij. Ik kan me daar alles bij voorstellen. Hoe voelt dat? Ja, het is inderdaad waar. Eigenlijk was ik dinsdag al helemaal tevreden. Want er zijn twee succesfactoren waar je niet zoveel aan kunt doen, maar waar je toch wel op hoopt. Mooi weer. Nou, het weerbericht is natuurlijk perfect. En twee dagen van tevoren krijgen we door hoeveel paarden er hebben ingeschreven. En we hadden meer dan 28 paarden, het maximale aantal. En dat is een cadeautje van geweldig niveau. En de top van Nederland is vertegenwoordigd. Noem eens een paar namen. Ja, de top van Nederland is vertegenwoordigd. Er is geen pijl op te trekken wie er gaat winnen. We hebben favorieten als Casanova, Jagger Broline, San Marco van Aad Pools. Maar ook Balalaika van Aad Pools. Allebei met Manon Pools op de sulky. Hele goede paarden. Zero Option Lane die in Zandpoort gewonnen heeft. En in de Lier. Die heeft nog maar twee keer meegedaan dit jaar. Allebei de keren met overmacht gewonnen. Het zijn allemaal toppers. Het is echt geweldig. En nou zag ik vanochtend in de krant dat ook een jonge piqueur meedoet, Finn Heemskerk. Dat is ook natuurlijk hartstikke leuk om die erbij te krijgen. Ja, dat is heel grappig. Finn is afgelopen zaterdag 17 jaar geworden. Dat is natuurlijk een enorme snotneus op de baan waar ook mensen van in de 60 of zelfs in de 70 meedoen. En hij is nog maar leerling piqueur, maar hij heeft het geluk dat hij op een van de sterkste paarden van het seizoen rijdt. Helaas niet vandaag. Maar hij heeft vandaag toch een prachtig paard, een Boco paard volgens mij, als ik het goed onthouden heb. Dus ik ben heel benieuwd wat hij ervan gaat maken op zijn thuisbaan hier. Kan je zeggen dat het een soort Max Verstappen is in de paardenrace? Nou, dat is wel de vergelijking die ik gemaakt heb inderdaad. En zeker als hij achter Barbert rijdt, maar dat gaat volgende week in Purmerend weer gebeuren. Dan is het inderdaad een Max Verstappen en dan ook nog in een Mercedes en niet eens in een Red Bull. Aan iemand uiterlijk kan je zien of het een kenner is, ja of nee. En volgens mij hebben we hier een echte kenner. Waar komt u vandaan? Ik kom uit Bilthoven en ik ga geregeld naar de paardenkoersen en de korte banen. Overal in het land? Ja, en in Duitsland en hier. Ja. Jan, je hebt een mooie kaart in je handen. Wat heb je er al mee gedaan? Ik heb nummer 19 gespeeld en die zou winnen, maar door een verkeerde beslissing van de jury is die uitgeschakeld. Terwijl het niet terecht was. Wat komt daarvoor kijken om een goede start te maken? Ja, je moet natuurlijk een paard hebben die wel rustig blijft natuurlijk met de start. En snel kan vertrekken, want je wordt nog geklopt bij de starter. Dat zie je natuurlijk ook met atletiek. Als je met de start te laat weg bent, ja, dan kon je niet thuis. Hè, op die korte baan eigenlijk ook. Hoeveel denk jij te gaan winnen? Ja, wat ik ga winnen? Jezus. Hé. Ik ben eigenlijk niet zo'n gokker. Hè. Ik vind het zonde van mijn geld. Maar ik ga denken, ik ga wel inzetten. Ik denk dat ik helemaal niks win. Een paardenkoers zonder geld, dat kan niet. De eerste prijs is 2500 euro. Het prijzengeld is 5500 euro. Ja, de totalisator is natuurlijk altijd heel belangrijk. Hoe is dat dit jaar geregeld, Gerard? Nou ja, daar zit het allemaal mee. Met dit weer komen er een heleboel mensen naar de baan. En dat betekent dat de omzet normaal gesproken erg goed is. Nou, we weten al, na de eerste omloop zitten we nog maar 4 tientjes verwijderd van het record dat we ooit in zijn totaliteit in Heemskerk hebben gehaald, 2 jaar geleden. Dus we zitten al over de 80.000 euro en dat is een fantastisch resultaat. Dus het zal zeker nog wat hoger worden, maar in de loop van de 80 gaan we eindigen, dat is duidelijk. En dat betekent dat we een flinke afdracht daaruit krijgen die ook weer kan worden gebruikt om volgend jaar weer met frisse moed te starten. Wie van jullie is de expert van de paardenraces?
ja, dat ben ik eigenlijk gewoon. Ik weet echt alles van de paardenraces af. Jullie staan hier al jaren? Zeker, we zijn hier al meer dan 20 jaar. Al zou u dat niet zeggen natuurlijk. Nee, dat zou u zeker niet zeggen. Maar hebben jullie nog op paden gewet? Doen jullie nog mee met de totalisator? Nee, we moedigen alleen maar aan.